Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. De bloemen uit de kerk gaan als bemoediging en groet van de gemeente naar Popke van de Vlucht en Tine Glazema. Meenke Bouwhuizen is afgelopen donderdag opgenomen in het ziekenhuis. Adresstrookjes liggen achter in de kerk. Na de dienst is er koffie drinken. Vandaag is Ert Walstra organist. Lector Annemarie Meijer, onze voorganger is dominee Hipma. De eerste collecte is bestemd voor de diaconie. Ze zullen straks voor de collecte nog vertellen wat het doel is. De tweede is bestemd voor de kerk. Ons intochtlied is Psalm 43, vers 1 en 2, 1 en 5. We zingen dit indien mogelijk staande. Dan wensen wij u een gezegende dienst. Laat u nou stil worden en u het keren naar God. Wij mogen elkaar bemoedigen, omdat uw help is in de naam van de Eeuwige, die het hemel en aarde maken had, die trouw bloot uit de eeuwigheid en net losliet het werk van zijn handen. Genade met je wezen en vrede van Godsheid, van de Heer Jezus Christus, in de meerskip van de Heilige Geest. Amen. Het is hier net helemaal pluisloop, maar... Fijn dat je meer van een mooi binnen. Dat we hier bij elkaar wezen kunnen, maar ook verbonden met de meesten thuis. Op deze 5e snijn van de 40 dagen. Snijn Judica hier tussen snijn. De beginwoorden van Psalm 43 die we correct zongen hebben. Doch mij jucht, o God,
Geef mij in de pleit tjen een volk dat geen trouw is. Doch mij jucht. En diezelfde psalm die eindigt ermee. Kijk eens het refrein van psalm 42. Dat is eigenlijk één groot geheel van mijn ziel, hoe zijt gij zo verslagen. Wacht je op God, want iedere zal ik hem wel loofje. Mijn eigen verlosser en mijn God. Ja, en gaan wij zwaai, ziekend naar jeugd en hoopjend op de verlossing van God. Zo gaan wij achter Jezus hoor. Die waai van meesten hier is. En hem mij wij volgen. En aan het begin van deze dienst willen wij maar elkaar bidden. Here, wij komen bij jou op deze snij. Dankbaar dat wij in jouw huis wezen mogen. In de ruimte van jouw licht en liefde. Zo komen we bij jou mee. Alles wat wij blij mee binnen, wat we dankbaar voor binnen. Voor de oervloed in ons bestaan, voor de vrede en de liefde. En wij brengen ik bij jou wat moeilijk is. Wat we verdriet door hebben. Wat we zwaar door hebben. Wat we bang voor binnen. Heer, en op deze dag willen wij bidden voor alle mensen die het slachtoffer binnen van geweld en haat. Wij denken aan de mensen in Oekraïne en op oren plakken in deze wereld. En we bidden, Heer, ontferm je jou. Wij bidden, Heer, voor alle mensen die geen waardering vinden in deze wereld. En het gevoel hebben dat ze niet binnen. En wij bidden, Heer, ontferm je jou. Wij bidden, Heer, voor alle mensen die het jou kwijtrekken binnen. En die het jou net meer vinden kunnen. En wij bidden, Heer, ontferm je jou. Amen. Wij willen nou maar elkaar het 40 dagen lied zongen, onderwijs naar Peeske, in het vertrouwen dat wij het licht te meer te gaan. 40 dagen gaan wij.
Wij lezen als uit de Bijbel 2 stukjes die ik van Jood op het rooster steen. Het ene is uit Jesaja 58. En dat is uit de tijd, ja, dat hele grote boek Jesaja bestaat eigenlijk uit 3 gedeelten. Uit verschillende tijden. En dat laatste stuk van hoofdstuk 56, dat speelt eigenlijk in de achtergrond van dat de ballingen waarom komen binnen uit Babel. Ja, dat weer die grote belofte dat ze weer waarom komen zoen. En dat zou het beter worden. Maar dan is de wereld nog steeds vol oestjuur en vol afval. En dan is de vraag, ja, waar is God? En aan het begin van dat gedeelte in Jesaja 55, daar gaat het over de tempel. En God zelf zei, mijn tempel zal een huis van gebed wezen voor alle volken. En dan komt het gedeelte wat we nu lezen over de Sabbat en over het feestje. En uit het evangelie lezen we uit Lucas een gelijkenis die Jezus uitspreekt kwart na de tempelreiniging. Dat hij na de intocht in Jeruzalem en dat Jezus het plein van de tempel skindvaagt en zei, er staat om een skreun, mijn huis met een huis van gebed wezen. Dus dat gaat vooral aan de lezing uit het evangelie. En ik dacht, dat is een goede verbinding. Het huis van God als een huis van gebed voor alle volken. Dat staat achter de woorden die we van de mooie jaren. Voordat wij nou de Bijbel lezen, dan willen wij bidden om Gods Heilige Geest. Eeuwige, liefdevolle God, hier zieken wij jou. Om dicht bij jou te wezen. En om verbonden te wezen met elkaar en met de wereld om ons heen. De verbinding van jouw liefde en jouw licht. Hier bidden wij bij elkaar om te luisteren naar jouw woord. En wij bidden, Heer, om jouw Heilige Geest. Dat wij jouw woord ontvangen mogen en vernijd worden naar jouw beeld. Dat wij jouw heerlijkheid ontvangen mogen en daarvan strelen. Zo bidden wij om jouw woord en geest. In Jezus' naam. Amen. Hoor dan nu het woord van de Heer uit Jesaja 58, de versen 6 tot en met 12. Is dit niet het vasten dat ik verkies, misdadige ketenen losmaken, de banden van het juk ontbinden, de verdrukten bevrijden en ieder juk breken? Is het niet je brood delen met de hongerigen, onderdak bieden aan armen zonder huis, iemand kleden die naakt rondloopt, je bekommeren om je medemensen? Dan breekt je licht door als de dageraad. Je zult voorspoedig herstellen. Je gerechtigheid gaat voor je uit. De majesteit van de Heer vormt je achterhoede. Dan geeft de Heer antwoord als je roept. Als je hem hulp schreeuwt, zegt hij, hier ben ik. Wanneer je het juk van de onderdrukking uitbandt, de beschuldigende vinger van de kwaadsprekerij. Wanneer je hongerigen schenkt wat je zelf nodig hebt en de verdrukte gul onthaalt, dan zal je licht in het donker schijnen. Je duisternis wordt als het licht van het middaguur.
De Heer zal je voortdurend leiden. Hij zal je verkwikken in dorre streken. Hij maakt je botten sterk en krachtig. Je zult zijn als een goed bevloeide tuin, als een bron waarvan het water nooit opdroogt. Je eigen mensen zullen weer opbouwen wat al eeuwenlang verwoest ligt. Fundamenten, door vroegere generaties gelegd, zullen weer worden hersteld. Dan zal men je noemen hersteller van muren, herbouwer van straten. We zongen nu uit Psalm 146, de versen 4 en 5. We lezen uit het Nieuwe Testament uit Lucas 20, de versen 9 tot 19. Hij vertelde de menigte de volgende gelijkenis. Een man legde een wijngaard aan en verpachtte die aan wijnbouwers, waarna hij voor geruime tijd op reis ging. Na verloop van tijd stuurde hij een knecht naar de wijnbouwers, die het deel van de oogst dat de eigenaar toekwam in ontvangst moest nemen. Maar de wijnbouwers ranselden hem af en stuurden hem met lege handen weg. Daarna stuurde hij een andere knecht. Ook die werd afgeranseld en nadat ze hem hadden vernederd, stuurden ze hem ook met lege handen weg. De eigenaar stuurde toen een derde knecht, maar ook die werd afgetuigd en de wijngaard uitgegooid. Toen zei de eigenaar van de wijngaard: wat moet ik doen? Ik zal mijn geliefde zoon naar hen toesturen. Voor hem zullen ze toch wel ontzag hebben. Toen de wijnbouwers hem zagen, overlegden ze met elkaar en zeiden: dat is de erfgenaam, laten we hem doden, dan is de erfenis voor ons. En ze gooiden hem de wijngaard uit en doden hem. Wat zal de eigenaar van de wijngaard nu met hem doen? Hij komt zelf, doodt de wijnbouwers en geeft de wijngaard aan anderen. Toen de mensen dit hoorden, zeiden ze: dat nooit. Maar hij keek hen aan en vroeg: wat betekent dan wat er geschreven staat? De steen die de bouwers afkeurden is de hoeksteen geworden. Iedereen die over die steen struikelt zal gebroken worden. En iedereen op wie die steen valt zal worden verpletterd. De schriftgeleerden en hoge priesters die wisten dat Jezus deze gelijkenis met het oog op hen verteld had, wilden hem op dat moment laten grijpen. Maar ze waren bang voor de reactie van het volk. We zongen nou Psalm 108, vers 8.
Broeders en zusters, gemeente van uw Heer Jezus Christus. Kees en ik die winnen vreed op een begrafenis in Delft. En we kwamen er binnen wat op het tijd in een kerk. En daar, in de hal daar hongen de foto's van de mensen van de kerk en ik van de dominee. En toen zie ik dan in verwondering dat de dominee daar, dat we een dominee die tachtig maar bij begonnen is met de studie. Dus we hadden toen een heel soort contact met elkaar. En ik in mijn eerste gemeente, zie hij de Borgemeente, hadden ik nog een soort contact met elkaar, maar toen ging hij naar Brabant en wij naar Friesland. Dus toen, nou we hadden elkaar 25 jaar ongeveer net jongen of 30 jaar. Hij weer wat een kwetsbare persoonlijkheid toen. En nou hier hij dus die tjinst. En dat was gewoon zo mooi om te jaren, zat hij daar stoel. En hoe, ja, rustig en vol overtuiging hij praatte over het leeuwen, het vertrouwen van de persoon die het stoon weer, maar ik moet het van hemzelf weer. Over Openbaring 21, Jeruzalem, de stad die del komt uit de hemel op aarde. Hoe God die alle tranen van de eigen afwiskert. En je voelde de binnenkant van die wudden, van het vertrouwen dat het goed komt. En dat het leed en het lijden voorbij wijzen zal. Dat het beeske wordt. En toen, na de tjest, toen zit ik met een van de onwijzigen te praten en zij zei van, oh, ik verbaasde me wel, ik ben in 100 jaar in de kerk geweest. Maar ze zei, een paar van die versjes, die koer ik nog en hier weer van wat de toekomst brengen mogen. En toen hield dus zo'n verhaal, dus zij wist ik dat ik dominee weer en hoe dat nou weer met de kerken en dat toch een soort mensen op ziek binnen. En ik zei van, en hoe just nou, dus ik ben 100 jaar net in de kerk geweest, maar hoe just nou in de kerk hoor, hoe is dat voor jou? En ze had het eerste van de morgen. En ze zei, ik heb er helemaal niks mee. Dus die hele eerste wat ik zo vol onbeleven hier, zei hier er helemaal niks mee. Dat is een realiteit van deze dagen. En je voelde dat zelf natuurlijk ik alweer. Dat je aan de ene kant dat wij de Bijbel en de kerken ziekje en dat orenmessen er gewoon helemaal niks meer mee hebben. En dan binnen van de week ik opnieuw alweer de berichten, het ziekje, hoe wij omgaan met de oorlog in Oekraïne. Ja, en hoe is dat nou? Al die verwoesting daar en uw oervloed hier en hoe kunnen we dat bij elkaar horen? Zo'n vrouw erin per lipje. Al die dingen die kunnen ze in de waarheid zien. Van hoe, waar leven we in en hoe moet het verder en wat moeten we doen en waar houden we zo'n vast? En ik vind het, ik vind het mooi om deze dingen te nemen. En om te zien hoe ik in de Bijbelverhalen die we vanmorgen lezen hebben, dat ben geen woorden die het in een hele makkelijke tijd sprutsen binnen of zo. Jesaja 58. Dat de ballingen uit Babel waar we omkomen binnen en dat ze weer opnieuw beginnen, maar in een verwoeste land. Wat is het dichtbij, die ervaring? En dan die situatie daar, waarin Jezus die gelijkenis vertelt door die wijnbouwers. Dat Jezus daar in Jeruzalem is en in de tempel vertelt aan de mensen. En dat alle mensen naar hem toe komen, hem ziekje,
Omdat ze ziekje naar heil, naar goede woorden, naar haar vast in het leven. En dat ze iets zeggen bij Jezus. Maar dat ze even later hem ik al hier voortskoppen zullen. Ze zijn voort met hem. Onder het kruis met hem. En ondertussen ben er in de tempel die oosten en de schriftgeleerden en de fariseeën die het proberen hem in de val te lokken. Omdat ze een deermaatje willen, omdat hij hun gezag ondergraaft. En in zulke situaties, meestal zijn ingewikkeld en verwarrend als werd wij nou in Libië, jaren wij die woorden die we van een mooie jaar hebben. En dan kom ik dus bij die woorden, ja, die het eigenlijk verorgen om bij de schriftlezingen. Dat God zelf in Jesaja 56 zegt, mijn huis zal een huis van gebed wezen voor alle volken. En wat verorgt aan de evangelielezing, dat Jezus de tempels keer vraagt en zegt, dit moet een huis van gebed wezen. En dan zag ik Safami wat in het evangelie een aantal keren verteld wordt, hoe het Jezus de berg op gaat om te bidden, om bij zijn hart te wezen. Een huis van gebed is een huis van verbinding met de hart, verbinding met dat geheim van God. En die verbinding is tegelijk een verbinding met mensen. Dat is het grote gebod, de liefde voor God en de liefde voor de naaste. Een huis van gebed voor alle volken. In dat huis wordt het geheim bewaren van het volslaine leven, van de verbinding met God en met elkaar in liefde. En voor dat grote geheim is Jezus komen en veegt hij de tempel schien. Het huis van God met een huis van gebed wezen. Van die verbinding in liefde met God en met elkaar. En van daaruit klinken dan die woorden die we lezen hebben in Jesaja 58. En dan gaat het over de Sabbat en over de tijd, over de feesteltijd. En de mensen rond de tempel, die de leering hebben in het leeuwen en in het diepenbieren leven, die zeggen het maat zus en sa en we moeten die regels houden en dat jongen en zus. Maar de profeet zei nee, dat is net het houden van de Sabbat, dat is net het feestje wat God wil. Maar wat God wil in je wordt zijn is barmhartigheid. En wat we dan lezen in Jesaja 58, toch denken aan die gelijkenis van Jezus, die zei van, wat je van de meeste van mijn broers en zusters dienen hebben, dat hij hem van mij dient. De zieken opzieken, de armen helpen, de mensen die je kleren hebben onklaaien, de gevangenen vrijmaken, al die dingen die jaren weer al. Dat is de werkelijke Sabbat. Dat is het feestje van de Heer. Dat wij, ja, dat die barmhartigheid in u zit en dat we die uitstralen in uw woorden en in uw dieren. Dat docht de vrouw goed, dat docht de meesten goed en dat docht u zelfs goed. De profeet die zei, dan zal het licht oor je opgaan. En dan worden mensen zelf licht als de dageraad. En dan worden mensen als een tuin die bevloeid wordt. Wat een bron is. Een goed bevloeide tuin als een bron waarvan het water nooit opdroogt. En ik oor die bron jerven wij bij Jezus. Dat is het boodschap van de profeet. Een boodschap wat, ja, steeds maar opkomt uit dat huis van gebed voor alle volken.
Dat mensen vol wezen zullen van die barmhartigheid van God. Dat ze goed wezen zullen van elkaar. En dat ze het licht terugbrengen zullen. En dat er voor altijd een bron wezen zal. En dan op het eind, dat is bijzonder, dan staat er van... Je eigen mensen zullen weer opbouwen wat al eeuwenlang verwoest ligt. Fundamenten door vroegere generaties gelegd, zullen weer worden hersteld. Dan zal men je noemen hersteller van muren, herbouwer van straten. En je kunt je dat voorstellen, die ballingen die we rondkomen bij dat verwoeste Jeruzalem en die verwoeste tempel, dat dat heel beloftevol is. Dat de fundamenten er nog binnen, te midden van de verwoesting, en dat er weer opbouw wezen zal. En zo hebben we hier die worden jaren als een beloftevol, als we al die verwoesting zorgen in Oekraïne. Maar zo kunnen die worden ik als belofte klinken, als wij zeggen hoe lieds als het kerken worden is. Maar dat het fundament er nog is. En dat we vertrouwen maken dat hij weer opnieuw opbouwd worden zal. En het wonderlijk is dat de gelijkenis die wij lezen hebben, Kreksa eindigt met zijn fundament, met de hoeksteen. Dat Jezus zei, de steen die de bouwers afkeurden, is de hoeksteen geworden. We hebben diezelfde woorden zongen uit Psalm 108. Jezus, dat liefste been van God, die het aan de kant skoot is toch meesken, aan de kant skopt is toch meesken, die zal de hoeksteen wezen. Die is zelfs dat fundament wat de profeet oorspreekt. En daar mogen wij ons op vasthouden. En deze gelijkenis over de wijnbouwer, ja, die vertelt over mensen die het zelfs die wijngaard hebben willen. Die het hem zelf in bezit en in de macht hebben willen. En dat is net vreemd om mensen, net vreemd aan ons, dat wij zelf de dingen in de macht houden willen. En ons eigen koninkrijkje bewaren. Letterlijk en figuurlijk, dat we ons eigen land bewaren willen voor alles. Ons eigen leven bewaren willen voor alles. En we kennen het net. En we hoegen dat ook net. We maaien dat net eens. Want die wijngaard, die is van God zelfs. En alles wat wij hebben is dus jong terug God. Is een gave van God. En zo vertelt deze gelijkenis over het leven van mensen. Alles wat hun jong is van God. Is gave van God. Maar de mensen eigen niet hart. En dan ontstaat die situatie dat eerst de knechten en dan de zoon zelf aan de kant smieten wordt. Maar Jezus zei, het leven is gave van God. En zo mogen wij in vertrouwen leven dat alles wat wij hebben, dat dat net ons koninkrijkje is wat we verdedigen moeten, maar dat het gave is van God om met elkaar te delen. Dat is het fundament wat onder deze gelijkenis leidt. Het fundament dat onder ons leven leidt. Een huis van gebed voor alle volken. De barmhartigheid van God die daaruit groeit. En dat wij in woorden en dieren getuigen van wezen mogen. En alle gaven die God ons jouwt. En die wij met elkaar
delen met je in de verwachting van die zoon die komt. Wij zongen als het lied, Jezus, leven van ons leven. Jezus, dood van onze dood. Het ben een hele bekende woorden wat je samen oer hinne jongen kan. Maar wat binnen dat kostbare woorden, dat Jezus leven is van uw leven, dat Hij dicht bij u is, uw leven deelt, der deel van wezen wil, en u sa in die ruimte van God brengt. En Jezus dood van onze dood. Dat Hij alles mooi maken het wat mensen deer ongen. Dat Hij alles mooi maken het on deer die de mensen elkaar aandoen. En dat dwars daardoorheen God zelfs hem het leven joen het. En dat moet ons fundament wezen. Dat Hij ons voorgeeft. Terug de dier naar het leven. En dat wij hem volgen mogen. Vol vertrouwen. Amen. Zullen wij nou maar elkaar het lied zongen. Jezus, leven van ons leven. Jezus, dood van onze dood.
Voordat we nou danken en bidden gaan, wil ik je nog vertellen dat juist toen hebben wij de band aan de gang geweest om Paul Peerske stokken te maken in het lokaal. En Akkie Wiebega je er ook bij. En zij vertelde dat een collega van haar op Squalle, dat die spul inzamelt wat vanuit Roemenië naar Oekraïne gebracht wordt van mensen die in de oorlogssituatie binnen. Spul van been, boetensgoed, kleurpotleeren en stiften en tekenboeken, boetensgoed, hygiëne dingen, tandpasta, toscoborstels. Maar ik hou het bij eten, sop en koffie en thee. En ik heb met haar oorpraten van, zij wil wel spul inzamelen, dus als je hem wil, dan kun je hem de komende tijd spul naar Akita brengen. En die brengt het weer naar die mensen toe. En van daaruit gaat het naar Roemenië, rechtstreeks naar Oekraïne toe. Dus op zo'n manier kunnen je mensen helpen in de Oekraïne, onder oren. Dus dat wil ik graag bij hem aanbevelen. Er liggen briefjes achter in de kerk met de spul die je brengen kunnen, dus dan kun je dat als even meenemen. Verder gebeden, ja, in de aankondiging is het al neemt, maar wil ik nemen dus dat Minke Bouwhuizen nog in het ziekenhuis is. Ze heeft wat een hersenbloeding gehad. Het gaat redelijk goed. Ze zien wel net zo goed, maar het is nog afwachten hoe dat verder komt. We willen bidden, ik van Minke en Nico. En ik moet vragen, ben er nog andere dingen, voor mensen die je nemen willen van de gebeden. Zullen we dan elkaar danken en bidden. Heer, is God, dank u wel dat wij hier Jood in jouw huis wezen maaien. Dat wij weten maaien, vertrouwen maaien op een huis van gebed. Waarin wij verbonden zijn met jou en met elkaar. Waarin jouw barmhartigheid streamt. Waarin wij opnieuw voelen maaien dat het hele leven een gave is van jou. En wij zelfs ben van jou. En zaak broeden en zusters van elkaar. En wij bidden, Heer, dat dat fundament, die hoeksteen, in uw bestaan sterk wezen mag. Dat wij vol vertrouwen gaan maaien achter Jezus aan. Het licht van de vrouw. En dat wij weten maaien dat toch alle diepte hinnen de hichte is van Peerske. Het nieuwe licht, het nieuwe leven. En Heer, zo bidden wij voor elkaar en voor de vrouw om ons heen. Wij bidden voor mensen die het moeilijke dagen terugmaken, terug ziekte en zwaar. En zo bidden wij ik voor Minke en Nico Bouwhuizen. En we denken aan oren mensen die het ziek binnen. Namen die wij mooi dragen in ons het. Wij bidden voor mensen die het leven met gemis en verdriet.
Wij bidden voor mensen die geen veilig plak hebben. Geen vreugde. En we bidden om jouw leefde, Heer, om mensen heen. Wij bidden voor alle plakken wat net veiligheid is, wat geweld heerst en vervolging en haat. En wij bidden, Heer, om omkeer, om vrede, om barmhartigheid. En wij bidden voor alle mensen die het hun inzetten om leefde te brengen, om het goede te doen, om vrede te stichten. We bidden voor de kerken, Heer, hier en op oren plakken. Heer, dat wij in dat besef van het huis van gebed leven maaien. Van dat fundament wat er bloot en wat opbouwd worden zal in jouw ruimte. Heer, in de stilte willen wij sissen wat een oor net voor u sissen kan. En luisteren naar jou. En met elkaar willen wij de woorden bidden die Jezus zelfs doen het. Onze Vader, die in de hemelen zijt. Uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden. Gelijk in de hemel, als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden. Gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Dan is het nou tijd voor de collecte en dan zal iemand denk ik iets vertellen over de collecte. Ja, daar komt Doekele. Kinderen en ouderen worden gezien in Moldavië. Aandacht en zorg voor kwetsbare kinderen en ouderen in Moldavië. Door werkloosheid en armoede werkt ongeveer een kwart van de bevolking van Moldavië in het buitenland. Ouderen en kinderen blijven alleen en eenzaam achter. Veel kinderen zijn al op jonge leeftijd op zichzelf aangewezen. Ze gaan daardoor niet regelmatig naar school en lopen groot risico slachtoffer te worden van geweld en mensenhandel. Vele ouderen hebben een klein pensioen waar ze onmogelijk van rond kunnen komen. Hierdoor raken veel ouderen onder voet en kunnen hun gas- en lichtrekening niet betalen. De christelijke organisatie Betania, partnerorganisatie van Kerken in Actie, wil verandering brengen in de levens van deze kinderen en ouderen. In hun dagcentrum krijgen kinderen hulp bij hun huiswerk
een maaltijd en de mogelijkheid voor psychosociale hulp. Er zijn dagelijks sport- en buitenactiviteiten en elke maand worden de verjaardagen van de kinderen gevierd. Hiermee wil Betania voorkomen dat de emotionele, fysieke en sociale groei van de kinderen in gevaar wordt gebracht. Vanuit haar dagcentrum voorziet Betania de meest kwetsbare ouderen in de dorpen Tintareni en Bulboaka van thuiszorg en een warme maaltijd. Met deze collecte steunt u het werelddiaconale werk van Kerken in Actie door Betania in Moldavië. Van harte aanbevolen. Zo bijzonder is dat je iets aan eerder al zoveel mensen opvangen worden uit Oekraïne waar, dat is ik in Moldavië. De collecte, daarna zongen we maar elkaar dus een lied, gezang 907, vers 1, 2 en 4.
binnen haast aan het einde van deze tjenst komen. Fijn dat je meer winnen om Marco die tjenst van God te vieren. Ik in verbinding met de meesten thuis. Als het bij hem welkom om nog een kopje koffie drinken te blowen. En dan gaan we naar ons eigen plakje in deze vraat. Maar de zegen van God om ik dat zegen te wezen. De genade van uw Heer Jezus Christus. En de liefde van God. En de meerskip van de Heilige Geest. Wees mij je me allereer.